Dit is Willem. Als ik naar de foto kijk, dan denk ik een beetje aan hem. Dat hij nog zo lief was en dat hij altijd bij ons lag en zo. En hij vond het ook altijd leuk om, als hij zo zat met zijn neusje omhoog, dan wou hij altijd een kusje krijgen. En ja, dat vond hij heel leuk en zo. Hij was altijd zo lief en ja, hij was een beetje ziek en hij had ook een beetje, hij had kanker. Hij lag heel vaak in ons bed als hij ziek was. Maar dan kon de dierenarts hem altijd beter maken. En nu kon hij echt niet meer beter worden. Mijn huisdier is dood. Ik heb hier ook nog een lijstje. En deze hartjes kunnen bewegen die erin zitten. Hij zat dan altijd hier zo, waar ik nu sta. En hij ging dan altijd zo zitten. En dan keek hij omhoog of hij vogeltjes zag. Dan gingen wij altijd zo met onze knietjes erbij zitten. Dit zijn de twee bakjes van Willem. Bij deze zat altijd water in en bij deze broekjes. Dat zie je er ook echt aan dat hier water in zat. Dit witte was altijd een beetje geknabbel van Willem. Hij knabbelde heel vaak aan zijn bakje. Hij had gezonde broekjes en hij dronk water. Hier is het bootafdrukje van Wim voor. Dat is nagebeurd toen hij in laten slapen. Die hebben van de dierenarts gekregen. Aan de andere kant zit ook nog een schilderijtje. Ik heb er twee. Dit is mijn opa. Die zit nu met mijn poes in de hemel. Hij gaat heel goed voor hem zorgen. Wimmy wordt gecremeerd. Zijn as wordt over de zee uitgestrooid. Ga je mee naar het strand? Ik ben schelpen aan het zoeken voor Willem. Ik moet deze over de zee gaan uitstrooien. We staan al in het water. Ik ben meegegaan met de dierenarts voor het afscheid. Ik heb heel erg met hem geknuffeld en dat vind ik fijn. Toen hij een prikje kreeg, toen bleef alleen mama nog. Ik heb nog tegen hem gezegd heel veel sterkte. Love.